Wat denken Jim, heren advocaten? Zou er een speler wijzen, één speler van de Heerenveen-selectie, zou die er wijzen die het nog nooit jet het van Hans of Wim Anker? Nou, Ik kan me je haast net voorstellen, toch? Weer dat, nee. Ik bedoel, ze staan altijd op de tribune, maar die gele kaarten... Elke Heerenveen-speler kent toch de Dat zag Anker? wel van Ja, de toch? Heerenveen die nou, van de ze komen maatschappij. nou Sint-Wurdig uit allerlei landen, dus ik denk dat die kans er wel is dat... Ja. Nou, Nederlanders, Nederlanders zou je zeggen. de Nederlanders zou je zeggen, toch? Ja. De Nederlandse Ik spelers. denk het wel. De vraag wordt op een zodanige wijze gesteld Ja? dat ik daaruit het antwoord afleiden kan. Zit Minio dat nou? En Hoe kom je daarbij? ik zit net te wachten op het volgende fragment. Smiet het fragment er maar in, jongens. Hans en Wim Anker, ken je ze? Nee, ik heb geen idee wie dat Nee, zijn. het illustere advocatenduo. Oh nee, dat ken ik De niet. grootste Heerenveen-fans. Ja, die staan altijd op de tribune met gele kaarten. Oh nee, die ken ik niet, sorry. Echt niet? Nee. Oh, dit voelt als een teleurstelling. Nou ja, maar misschien is dit ook een boodschap aan de Ankers. Dat ze dus iets moeten schaven aan hun PR, om het zo maar te zeggen. Ja. Ja, en daarom zit hij hem nou hier, hè? Schaven aan de PR, dan is dit natuurlijk het unieke podium. Extra PR, vaker in beeld komen, nog drokker. We hebben wel gelijk acteerd en je hem gelijk uitnodigen. Daarna Ja, natuurlijk. ja, heel Want dat goed. toch, dit is er net. Ambassadeurs van de club. Ja,